Het hele onderwerp schepping en evolutie is ontzettend breed, maar ik hoop gewoon wat kernpunten te noemen. En met name kernpunten die dan te maken hebben over ons bestaan en over wat de Bijbel daarvan zegt. Als we het hebben over de evolutietheorie, dan wordt vaak gezegd, ja, dat is bedacht door Charles Darwin, anderhalve eeuw geleden. En dat heeft vooral te maken met het feit hoe het ene dier van het andere afstamt en wij uiteindelijk van de dieren. Ik heb hier een paar trefwoorden staan dat het toch iets ingewikkelder ligt. Want die evolutietheorie, die werd al volop verdedigd door de grootvader van Charles Darwin. De arts Erasmus Darwin. En die deed dat als vrijdenker. Omdat hij vond dat hij zich niet aan de Bijbel hoefde te houden. Dus hij heeft in gedichten en in zijn werken al volop die gedachten genoemd. En wat in die eerste helft van de 19e eeuw ook sterk naar voren kwam, is de gedachte van een oude aarde. Dus niet meer wat beleefd werd als een beperking van de Bijbel, van hooguit een 10.000 jaar. Nee, als je waarneemt hoe de aardlagen gevormd zijn en hoe langzaam dat gaat in onze tijd, dan moet dat ook wel verschrikkelijk lang geduurd hebben voordat de aarde was zoals die nu is. Charles Lyell heeft daar ook uitgebreid over geschreven en dat noemen we het uniformitarisme. Dus alles is uniform, alles verloopt in dezelfde snelheid. En als wij nu merken dat het heel erg lang duurt voordat een klein aardlaagje ontstaan is, nou ja, dan kunnen we uitrekenen dat de aarde toch honderdduizenden of miljoenen jaren oud is. Charles Darwin las die boeken. En hij wilde in de biologie gaan doen wat Lyell al in de geologie gedaan had. En wat je dan merkt is dat zulk soort mensen God eigenlijk buiten de wetenschap willen houden. Geen openbaring, niet hoe het in het begin was volgens de Bijbel, maar wat zijn natuurlijke processen en hoe kunnen we alles zo natuurlijk mogelijk verklaren? Nou, in die context kwam Charles Darwin met zijn theorie en die werd ook onmiddellijk volop aanvaard. Een vriend en grote verdediger van Darwin was Charles Huxley. Ja, die wist eigenlijk niet eens of de evolutietheorie nou echt waar was, maar het was gewoon dé theorie die het mogelijk maakte om zonder God te leven. Dus dan merk je de vele vooroordelen en dat het dus niet alleen maar een biologische theorie is. Nou, wat hier staat zal jullie duidelijk zijn, de Bijbel leert iets heel anders. Niet dat de mens van dieren afkomstig is, maar door God geschapen, Adam uit de aarde gemaakt. Dat de mens ook goed is gemaakt naar het beeld van God en wijst op de verlossing van Jezus Christus. En zijn zulke soort theorieën nou met elkaar te verdedigen, te combineren? Kun je nou zo'n theorie zeggen, nou ja, dat zijn toch de wetenschappen die dat zegt en de Bijbel leert iets anders, maar kun je daar een compromis sluiten? Nou, voordat we daarbij verder gaan, wil ik wijzen op een boek van Chris Buskus uit Nijmegen. Hij is overtuigd evolutionist. Hij is daar heel enthousiast over. Maar hij beschrijft welke invloed het evolutiedenken in onze samenleving heeft. Jullie zijn vanavond gekomen. Misschien dat je vooral geïnteresseerd bent in biologie of geologie. Ik kan me voorstellen, die mensen spreken ook wel, die vooral meer geïnteresseerd zijn in talen. Ik zeg, maar daar hebben we toch niks mee te maken? Nou, straks zal ik aangeven dat het ontstaan van talen wel degelijk te maken heeft met de evolutietheorie. En als je verpleegkunde doet, bijvoorbeeld, wat heb je dan mee te maken? Of psychologie, wat is ons beeld van de mens? Nou, Buskus die heeft gezegd, ik ga eens een keer beschrijven welke invloed niet de biologische theorie heeft, maar veel meer het evolutiedenken. En dan komt hij natuurlijk op de biologie, maar ook wie is de mens? Weer geschapen met een bepaald doel, of ja, min of meer toevallig hier. De psychologie, onze gevoelens,
zijn die nou echt of is dat alleen maar beweging van bepaalde moleculen? De oorsprong en ontwikkeling van de talen. Je zult vast wel eens gelezen of gehoord hebben dat er in de genetica heel veel overeenstemming is of overeenkomst tussen de chimpansees en de mens. En dan zeg ik, nou zie je wel hoeveel ze op elkaar lijken. Maar neem nu eens de talen. Een chimpansee kan een bepaalde klanken voortbrengen. Maar dan het taalvermogen van de mens. Om duizenden woorden uit te spreken. Ingewikkelde grammatica's. Verschillende talen. Te zingen. Een enorm verschil. En eigenlijk weet de evolutiebiologie niet goed raad met dat enorme verschil. Want ja, men zoekt alles in een weg van geleidelijkheid. Dat iets geleidelijk zich ontwikkeld heeft. Wat is de oorsprong van de godsdiensten? En volgens het evolutiedenken kregen mensen op een gegeven moment een beetje besef en ja, gingen ze ook nadenken over het hogere, het bovennatuurlijke. Of ga je uit van openbaring, dat God zich bekend gemaakt heeft. En wat is goed en wat is fout? Evolutietheorie, het sterkste overwint, zwakkere soorten sterven allemaal uit. Ja, maar waarom doen wij dan zoveel ons best om het zwakke te helpen, het zieke en het gehandicapte? Dat zijn voor een heel groot deel christelijke waarden. En het is te begrijpen dat ook juist in christelijke kring de gezondheidszorg en de verpleging zo opkwam. Maar wat is mooi en waarom? En de pedagogiek. Daar gaan we uit van de goedheid van de mens en de mens die zich steeds beter ontwikkelt. Of gaan we ook uit van een goede schepping, maar een zondeval die invloed heeft gehad in ons aller bestaan. En welke kant gaan we op met het menselijk ras? Moeten we steeds meer streven naar perfectie, naar verbetering, naar een supermens, naar verbinding met allerlei robots? Want we moeten vooruit. Of gaan we uit van het Bijbelse beeld? Nou, ik deel de overtuiging van de auteur niet in zijn enthousiasme voor de evolutietheorie. Maar ik wil wel zeggen dat willen wij deze samenleving begrijpen, want door hebben wat er in de samenleving gaande is, moet je iets weten van deze theorie, die doorwerkt op alle terreinen. Hè? Wat je ook voor beroep hebt of wat je ook gaat studeren. Nou, even iets van mezelf. De evolutietheorie kreeg ik op de middelbare school al te verwerken. En dat riep natuurlijk allerlei vragen op. Ik heb gestudeerd in een vrijzinnige omgeving aan de universiteit in Leiden, waar de meeste hoogleraren ook aanhanger waren van die theorie. Dus ik heb er heel veel over moeten nadenken. Om allerlei redenen, in 2008, 2009, dus 150 jaar na het uitkomen van het boek van Charles Darwin, werd er ook in Nederland veel aandacht besteed aan deze zaak. En toen kreeg ik ook het aanbod om een week naar de Grand Canyon te gaan. Met 23 anderen. En in die Grand Canyon hebben we een week rondgetrokken. Heel veel gesproken over bijbeluitleg, over theologie, over geologische vragen. Nou, een van de punten is, bijvoorbeeld die Grand Canyon, zou die nou uitgesleten kunnen zijn tijdens de zondvloed? Of zijn er nou natuurlijke processen geweest? Ik heb hier een maquette en dan die rivier die begint rechts bovenin. Ja, hoe lang is het nodig om al die canyons uit te slijten? Dat staat toch gewoon niet dat het een klein riviertje is dat gedaan heeft. Dus als je het zo van bovenaf ziet, dan denk je het moet een overweldigende stortvloed zijn geweest die dat allemaal zo bewerkt heeft. En even om een indruk te geven, we voeren op twee rubberboten, 12 personen per boot. En dan zie je dus hier die verschillende gesteenten, soms wat verticaal, dan weer horizontale lagen. Soms overblijfselen van lava, van vulkaanuitbarstingen. Ik vond het een zeer interessante week om uiteraard te discussiëren met anderen, maar ook om dus een heleboel meer te leren van de geologie. En dat is dan nog maar één van de gebieden die ook van toepassing zijn.
Goed, nu wordt wel gezegd tegen mij van, joh, ja, jij wilt eigenlijk niet weten van die evolutietheorie, maar dat is erg inconsequent. Want jij bent ook een mens van deze tijd. Jij rijdt in een auto, je hebt een mobiele telefoon, je gebruikt elektronica, je gebruikt vanavond een beamer en een computer. En waarom gebruik je die verworvenheden van de wetenschap wel? Terwijl, als je zegt, diezelfde wetenschap die vertelt ook het een en ander over de oorsprong. Je zegt, nou nee, dat kan ik niet, dat accepteer ik niet. Dat is toch inconsequent? Nou, mijn antwoord is dat er verschillende vormen van wetenschap zijn. En dan noem ik hier in de eerste plaats de observerende wetenschap. De wetenschap die herhaalbaar is, met allerlei proeven. Dus auto's worden verbeterd, mobiele telefoons die worden sneller en ook weer verbeterd. Maar dat gebeurt dus in laboratoria, in fabrieken, met herhaalbare experimenten. Iets heel anders is, van hoe was het in het verleden? Ja, daar waren we niet bij. Dat kunnen we niet overdoen. En dan zijn er dus pogingen om het verleden te reconstrueren. Ik heb hier even twee flessen afgebeeld. Eén is nog heel, de andere is kapot. Je kunt je voorstellen dat het een experiment was. Als we een fles laten vallen, eens kijken welke dikte het nog net redt. Maar ja, als je wat van die scherven aantreft op het trottoir, dan denk je misschien, heeft iemand een fles uit zijn handen laten vallen? Of is er een vechtpartij geweest? Of was iemand dronken? We weten het niet. We weten ook niet het tijdstip dat die fles gevallen is. Dus bij historische wetenschap hebben we een heleboel onzekerheden en wij proberen te reconstrueren. Dan ga ik even naar de biologie toe en dan ga ik verder met dit voorbeeld. Hier is een plaatje van de verscheidenheid van dieren bovenaan het plaatje. En iedereen weet, iedereen geeft ook toe, zijn kruisingen geweest, er zijn wat soorten ontstaan, maar hoe verder we naar beneden gaan, des te onduidelijker wordt het. De Bijbel zegt dat God dieren schiep naar hun aard. En daar zitten we dus in plaatje B. Maar de evolutietheorie zegt nee, uiteindelijk kwam het allemaal uit één vorm vandaan, weer A. Niemand was erbij. Dus het is een theorie, een poging om de huidige verscheidenheid te verklaren. Maar daar spelen vooronderstellingen een enorme rol. De volgende heb ik genomen uit het boek van Brandt en Chadwick. En ze zeggen, ja, wat wij van het verleden weten, dat zijn maar hele kleine stukjes. Een paar scherven. In dit geval een paar rode scherven en een paar witte doorzichtige scherven. En wat was dan het oorspronkelijke? Zij zijn dus aan het puzzelen geslagen en ze zeggen, die verschillende scherven kun je op vier verschillende manieren op zijn minst reconstrueren. En in al deze vier vormen zitten die scherven verwerkt. Maar wat was het dan? Ja, dan heb je dus meer informatie nodig om te weten wat de oorspronkelijke goede vorm was. Ga ik twee stromingen behandelen in deze tijd. Om te laten zien van hoe die ermee omgaan. De eerste stroming is het creationisme. Van creatio, van schepping. En hoewel er in de 19e eeuw ook al diverse pogingen gedaan zijn in deze richting, is het wetenschappelijke creationisme vooral een product van de recente tijd na de Tweede Wereldoorlog. Men gaat uit van de Bijbel. Men gaat uit van het klassieke scheppingsgeloof. En men zegt, ja, maar als dat dan waar is, wat betekent het dan voor de biologie? En wat betekent het voor de sterrenkunde? En wat betekent het voor de dateringen van de aardlagen? Dus dan gaat men de consequenties doordenken. En toen zijn door Whitcomb, Morris en anderen allerlei theorieën opgesteld. Die zijn in de jaren daarna getoetst. Sommige theorieën zijn verworpen, andere zijn weer verbeterd. En dat is een feilbare wetenschap. Het zijn pogingen om op wetenschappelijk terrein te doordenken wat de consequenties zijn. Het creationisme wil niet de schepping bewijzen. Ook niet de jonge aarde. Dat kan men gewoon niet.
dat lukt niet bij oorsprongswetenschap. Je kunt hooguit aangeven, nou, zo zou het gebeurd kunnen zijn. Misschien was het zo, maar het blijft dus wat voorzichtig. Ik wil daarmee dus graag onderscheid maken tussen het geloof in de Bijbel, het klassieke scheppingsgeloof, zoals dat de eeuwen door steeds beleden is, en het menselijke werk in onze tijd. Ik heb er dus moeite mee, als zeker in wat Amerikaanse literatuur zegt, er staat, hè, Jezus en Paulus waren creationisten. Nou, hun bedoeling is te zeggen, ze geloofden in een recente schepping. Akkoord. Maar ik vind het van belang om de onfeilbare basis sterk te onderscheiden van het gebrekkige mensenwerk. Alle wetenschap, alle vorming, theorieën is gebrekkig en dat wordt in de loop der jaren steeds weer aangepast. Een tweede stroming, die nog weer wat recenter is, ook van Amerikaanse oorsprong, is het de beweging van intelligent design. Intelligent ontwerp. En deze beweging wijst vooral op de onherleidbare complexiteit van natuurkundige processen en organen. Bijvoorbeeld Charles Darwin, die gaf ook al toe dat hij de koude rillingen over zijn rug voelde lopen als hij dacht aan het oog. Het oog, twee ogen die op een bepaalde manier ook afgestemd zijn. Het beeld wordt ons te boven geprojecteerd, het wordt vertaald naar zenuwen. Hoe kun je daar ooit het geleidelijke ontstaan van aantonen? Nou, hij hoopte dat dat in de toekomst mogelijk was. Hij was ook zeer verontrust als hij dacht aan een pauwenveer. Ze zijn van die complexe situaties. Nou, hij rekende daarmee af en zei, alles moet geleidelijk ontstaan kunnen zijn. Maar de beweging van intelligent ontwerp in de jaren 80 heeft weer volop aandacht gevraagd en zegt, nee, er zijn dingen die niet onvolledig kunnen zijn, want dan functioneren ze niet. En als iemand bijvoorbeeld blind is, dan is het meeste wel aanwezig. Maar de theorie van de evolutie zegt juist, door het gebruik wordt het allemaal steeds beter, omdat de sterkste en de beste overleven. Nou, dit wordt enorm bestreden, maar dit vind ik een hele interessante beweging, omdat men aandacht vraagt voor een ontwerper. Ook in gesprekken bijvoorbeeld met mensen uit Delft, ingenieurs, die zijn hier heel gevoelig voor, want zij zijn jaren bezig om een ontwerp te maken en te verbeteren. Dat ontstaat niet zomaar vanzelf. En hoe kunnen we dan denken dat bij evolutietheorie het allemaal wel uit zichzelf ontstaat door natuurlijke krachten? Dus de ideebeweging die bestrijdt het naturalisme in de wetenschap en zegt er moet een ontwerper zijn geweest. Ja, wie dat is, laat men in het midden. Dus men kiest duidelijk voor kritiek op de wetenschap zelf. Er zijn veel christenen in werkzaam, maar ook joden en ook mensen met een andere overtuiging. Men wil niet eigenlijk vastgepind worden op, jij bent zo'n naïveling die de Bijbel gelooft. Dus men wil echt wetenschappelijke argumenten hebben om tegen de heersende wetenschap in te gaan. In allerlei gevallen neemt men wel aan dat de aarde bijvoorbeeld miljoenen jaren oud is, maar dat verschilt weer per persoon. Een van de boeken die ik pas gelezen heb is The Wonder of Water. Het gaat over het wonder van het water. En Michael Denton beschrijft schitterend hoe water absoluut nodig is om deze aarde te laten functioneren. En niet alleen de dampkring, de regen, de rivieren met erosie, het stromen naar de zeeën, verdamping, maar ook ons menselijk lichaam, voor het grootste deel het water opgebouwd, de betekenis van water om ons lichaam in stand te houden, water voor de planten, voor de bomen, hoge bomen die dat water tientallen meters omhoog kunnen trekken. Ja, ik dacht dat ik aardig wat wist van water, maar 200 pagina's, eigenlijk allemaal wonderen hoe water in elkaar zit. En dat is dan simpel H2O. De conclusie van zulke soort mensen is, het bestaat gewoon niet dat het geleidelijk zich ontwikkeld heeft.
En dan hebben we het alleen nog maar over niet levende materie. En laat staan als je nog gaat praten over het leven. Nou, als je dat Engels allemaal een beetje lastig vindt. In Nederland is alweer 18 jaar terug het boekje verschenen van Stuart Burgess. Ontwikkeling of ontwerp. Bewijs van doelbewust ontwerp en toegevoegde schoonheid in de natuur. En ik noem dat ook omdat, en zojuist is gelezen uit Psalm 19, Psalm 8. Het zijn allemaal liederen van ja, Gods hand is te zien in de schepping. Er is ontwerp, er is de grootheid, de majesteit van de schepping. En de gangbare wetenschap zegt nee, wij zien geen enkele goddelijke aanwezigheid. En veel theïstisch evolutionisten, dus mensen die proberen Bijbel en evolutie te combineren, zeggen nee, je kunt geen ontwerp zien. Je kunt het wel geloven, maar het is niet te zien. En daarmee, afgezien dus van andere bezwaren, dat ik denk van ja, je geeft heel wat prijs als je probeert Bijbel en evolutietheorie in elkaar te schuiven. En ten aanzien van ontwerp betekent het ook dat je die psalmen niet meer zingen kunt. Want Gods hand is niet meer zichtbaar. Nou, voor de wiskundigen zijn ook heel veel wiskundige patronen, Fibonacci getallen enzovoort. En ik heb er pas weer eens in verdiept. Kortom, er zijn zoveel wetenschapsgebieden hier in het geding dat je daarin nooit uitgeleerd bent. Ik noem even één voorbeeld van de medewerkers van intelligent design. En dat is Günter Begli. Hij was tot enige jaren terug een atheïst. En hij heeft ook de grootste tentoonstelling over Darwin in Duitsland georganiseerd in 2009. Hij heeft ontzettend veel gedaan over vroegere insecten. Dus hij is wat dat betreft een wereldberoemd onderzoeker. Maar hij ging toch steeds meer twijfelen aan die evolutietheorie. En hij is nu christen geworden en is ook nu medewerker in Amerika van de intelligente designbeweging. Dus het zijn niet alleen maar naïeve christenen die zeggen, nou ja, de Bijbel zal wel kloppen, dus de wetenschap, dat is het niet. Ook zo'n wetenschapper, je komt er niet mee klaar, er moet wel ontwerp zijn geweest. Ik ga nu naar de Bijbelse gegevens, want hoe lezen we dan bijvoorbeeld de eerste hoofdstukken van Genesis? Nou, de klassieke leeswijze is dat er een jonge schepping was, afzonderlijke daden van God in 6 dagen. Er zijn ook wel wat alternatieven bedacht in de laatste 2 eeuwen. Bijvoorbeeld de aarde werd woest en ledig, en dan moet er een eerste schepping zijn geweest die al lang verdwenen is. Misschien dat de fossielen wel uit die wereld kwamen. En dan is Genesis 1 eigenlijk de vertelling over de tweede schepping. Anderen zeggen weer, de dagen moet je niet letterlijk nemen, maar dat zijn weer tijdperken. En weer anderen, en dat kom je vandaag de dag veel tegen in Nederland. Dat is de kadertheorie. En dat houdt in, Israëlieten in de tijd van de koningen, die hielden de Sabbat, dus 6 dagen werken en 1 dag rust. En ja, ze hadden te maken met Assyriërs en Babyloniërs, en die hadden allemaal scheppingsverhalen. En toen wilden de Israëlieten ook graag hun eigen verhaal op schrift stellen. Nou, dat hebben ze gedaan. En toen hebben ze gedacht, ja, wij vieren de Sabbat, dus wij schrijven dat ook aan God toe. Dat hij in 6 dagen de hemel en de aarde schiep en op de 7e dag rustte. Voor alle duidelijkheid, dat is precies het omgekeerde van wat de Bijbel zegt. De Bijbel zegt ook in de 10 geboden, jullie moeten de Sabbat houden omdat God het deed. Maar deze theorie zegt dat het scheppingsverhaal voor een groot deel bedacht is door de Israëlieten, ook met hele goede bedoelingen, en dat daarom het verteld kan worden in het ritme van de week. Nou, hoe moet je nou Genesis lezen? Is dat nou een onhistorische tekst of historisch? Ik zou willen bepleiten dat er geen onderscheid is tussen de historiciteit van de eerste 11 hoofdstukken en de geschiedenis vanaf Abraham. Er zijn in feite 3 grote gebeurtenissen die verteld worden in Genesis. 1 is de schepping en kort daarna.
Dan een geslachtsregister. Dan de zondvloed met van alles en nog wat eromheen. Dan weer een geslachtsregister. En dan gaan we naar Abraham, Isaac, Jacob en Jozef. En dus dat zijn de drie gebeurtenissen die door de geslachtsregisters verbonden worden. En er is niet echt onderscheid in historiciteit. Als het gaat over de dagen. Ik kreeg gisteren nog van iemand de vraag. Ja, maar het woordje joom kan toch ook meer betekenen dan alleen dag? Dat is ook zo. En daarom moeten we letten op het verband. En als dan in Genesis 1 staat avond en morgen. Betekent dus dat we niet aan een tijdperk moeten denken, maar aan een dag. En, daar kom ik straks nog op, God maakt het ook duidelijk in Exodus 20 en 31, dat Israël de Sabbat heeft te houden, omdat hij zelf ook in dat aantal dagen de aarde gemaakt heeft. Dus niet tijdperken. En waar komt nu Genesis 1 vandaan? Is dat bedacht door Israëlieten met hele vrome bedoelingen? Besef wel, dan zit je in de koningentijd. Dus 1000 voor Christus en daarna. Ik zou willen bepleiten dat de inhoud van de eerste hoofdstukken van Genesis al komt uit de tijd van Adam en Eva. Je kent ongetwijfeld de theorie dat Mozes het boek Genesis geschreven heeft of samengesteld heeft. Nou, dat kan, daar zijn allerlei argumenten voor. Dan zijn we in 1400 voor Christus. Maar hoe komt Mozes dan aan die kennis? Er zijn veel argumenten om aan te nemen dat deze kennis al voor de zondvloed aanwezig was, door Noach en de zijnen bewaard gebleven is, doorverteld en doorgegeven is op schrift in de loop van de geslachten en dat Mozes daar een selectie uit gemaakt heeft. Een van de argumenten is bijvoorbeeld de beschrijving van die vier rivieren. Bij het paradijs. En dan zeggen we, ja, maar Tigris en Eufraat, die kennen we toch? Ja, maar ik zou ter overweging willen geven dat er paradijsrivieren waren die door de zondvloed totaal verdwenen zijn. Omdat toen heel de aarde natuurlijk in beweging was. En als alles onder water stond, dan zijn die beddingen ook weer verdwenen. En als dan na de zondvloed mensen grote rivieren zien, ja, dan geven ze weer de namen die ze kenden. Net zo goed als kolonisten vanuit Engeland naar Amerika gingen en daar ook weer een plaats Cambridge stichten. Of de Nederlanders, Nieuw Amsterdam. Dus namen worden vaak weer gebruikt. En daarmee eigenlijk een van de aanwijzingen dat het mogelijk is dat de overlevering van Genesis, de eerste hoofdstukken, niet pas in de tijd van Mozes ontstaan is. En dan nog iets. Als God spreekt met Adam en Eva, als hij wandelt in de hof, dan zal hij toch ook bekendgemaakt hebben wat hij de dagen daarvoor gedaan heeft. En wat de taak is van de mens. En als er staat, laat ons mensen maken naar ons beeld en onze gelijkenis. Hebben mensen dat bedacht? Of is dat openbaring van God, dat hij zijn eigen gedachten bekendgemaakt heeft, zodat mensen wisten wat zij zelf waren en wat ook bijvoorbeeld de betekenis was van het beeld van God? Ik ga naar het punt van de goedheid van de schepping. In Genesis 1 staat 6 keer dat de schepping goed was, ook 1 keer dat hij zeer goed was, in vers 31. Maar bij de evolutietheorie is er wreedheid, lijden, ziekte, dood, uitsterven van de soorten. Volgens de meeste evolutiebiologen is minstens 95%, sommigen schatten zelfs 99% van de dieren uitgestorven voordat de mens kwam. Is dat dan goed? Ja, zeggen sommigen, maar het gaat om natuurlijk evenwicht. Dat diersoorten elkaar in stand houden, dat is toch mooi, dat is toch ook goed? Maar ja, tot op zekere hoogte kun je dat verdedigen. Maar het belangrijkste vind ik om vanuit het boek Genesis zelf te bepalen wat wordt er met goed bedoeld. En dan merk je dat in Genesis 3 de vloek over de aarde uitgesproken wordt. En dat gebeurt in Genesis 3, maar Noach, die, ja, wanneer hij geboren wordt,
zegt zijn vader, deze zal ons troosten vanwege de aardbodem die door de Heere vervloekt is. En dus in de geslachten was het bekend, er is een fundamentele verandering geweest toen de mens uit het paradijs verdreven werd. Dus goedheid staat in tegenstelling tot dat kwaad, tot die vervloeking die er dus in het begin nog niet was. Nou, hier zet ik het dan even op een rijtje, een paar punten van verschil. De schepping van Adam is niet uit een dier, maar uit de aarde. De vrouw is uit Adam genomen. Er was één mensenpaar, want Adam merkte dat hij alleen was. En dus niet zoals allerlei theïstische evolutionisten zeggen, dat er dus minstens wel 10.000 mensen waren. Dan zou hij niet eenzaam geweest zijn. Ook krijgt de mens geen gezag over allerlei mensachtigen, over pre-adamieten, maar over de dieren. Vandaag de dag is behoorlijk bekend de accommodatietheorie. Ja, goed, wij weten wetenschappelijk hoe het in elkaar zit. Maar God heeft natuurlijk hele eenvoudige taal gesproken. Zoals ouders tegen jonge kinderen in hele eenvoudige taal iets vertellen. Oké, dat zal waar zijn. God past zich inderdaad aan de mens in zijn taalgebruik, anders zouden wij daar niks van gebruiken. Dat moet je van begrijpen. Maar dat betekent toch niet dat het onwaar is. Want op grond van het eenvoudige taalgebruik hebben dan Joden en Christenen toch duizenden jaren een verkeerde voorstelling gehad. En God had toch een hele eenvoudige taal kunnen zeggen dat hij een dier nam. En daar een mens van maakte. Of dat er een hele groep mensachtigen was en dat hij zegt, nou, ik heb één echtpaar genomen en die kreeg een bijzondere positie. Zoals hij dat ook bij Abraham en Sarah deed. Het is eenvoudige taal. Akkoord, maar je kunt natuurlijk niet dit argument gebruiken om het verhaal iets heel anders te laten vertellen. Dan nog een paar teksten uit het Nieuwe Testament. Niet na miljarden jaren of miljoenen jaren, maar in het begin van de schepping heeft hij hen als man en vrouw gemaakt. Het bloed dat vergoten is van de grondvesting van de wereld, waarbij Abel dus ook in die tijd gesitueerd wordt. Hij maakte uit één bloed het menselijk geslacht. En Paulus zei, zoals door één mens de zonde in de wereld is gekomen. Je merkt het in het Nieuwe Testament bij de Heer Jezus en bij Paulus en ook bij andere apostelen, dat zij die eerste hoofdstukken heel concreet historisch opvatten. Dan ga ik naar een wat lastige tekst in Romeinen 8. Het schepping is aan de ijdelheid onderworpen, zegt de Statenvertaling. Anderen hebben weer zinloosheid. Ik denk zelf dat vergankelijkheid een goede vertaling is. Dat is niet vrijwillig gebeurd, maar door hem die haar daarin onderworpen heeft, in de hoop dat ook de schepping zelf zal bevrijd worden van de slavernij van het verderf en dat heel de schepping zucht. En dus wij mensen kunnen zuchten vanwege de dingen die wij meemaken, maar Paulus zegt ook de schepping zucht, is in barensnood en ziet uit naar de bevrijding, naar de verlossing. En de klassieke uitleg is dat dit te maken heeft met de vervloeking in Genesis 3. Namelijk dat de aarde op een bepaalde manier verdorven is, aan de vergankelijkheid onderworpen is. En dat was de schepping niet oorspronkelijk, maar dat is het geworden door het handelen van de mens. En dan ziet de schepping er naar uit dat de verlossing door Jezus Christus ook weer gerealiseerd zal worden. De verlossing die niet alleen mensen betreft, maar ook de nieuwe hemel en de nieuwe aarde waarop gerechtigheid woont. Allerlei theïstisch evolutionisten, die weten hier geen raad mee. Want die zeggen wel van ja goed, misschien dat er met de mens wat gebeurd is tijdens de zondeval. Maar de aarde is toch hetzelfde gebleven. Er waren altijd al overstromingen. Er waren altijd al rampen. Er waren al vulkaanuitbarstingen. En er waren natuurlijk al dorens en distels. En er was natuurlijk al dood en verderf. Er waren natuurlijk al parasieten.
Dus dan weet men eigenlijk geen raad, wat is er nu na de zondeval veranderd met de schepping. En dit is dus een van die teksten die aangeven dat er een fundamentele wijziging heeft plaatsgevonden in Genesis 3. En dan ga ik naar een gedachte vanuit het Nieuwe Testament die onder ons niet zo heel erg bekend is. Want wij horen natuurlijk vaak de 12 artikelen, de apostolische geloofsbelijdenis. Ik geloof in God de Vader, de Schepper. Maar het Nieuwe Testament maakt op zeker 4 plaatsen duidelijk, en ik noem er hier 2, dat Christus bij de schepping betrokken was. Dus dat God de Vader door Christus en met Christus deze wereld gemaakt heeft. Onder andere Colossenzen 1 en Hebreeën 1. En dan wordt wel gezegd van ja, het Oude Testament was wreed en heel veel dood en verderf. Maar Christus heeft ons weer een volgend stadium geopenbaard. Ook in de bergreden, vrede, barmhartigheid, genade, omzien naar elkaar. Maar nu is mijn grote vraag, en ik ben nog nergens een goed antwoord daarop tegengekomen. Maar als Christus in de bergreden zegt dat we juist moeten omzien naar het zwakke, naar het nietige. Dat we de hulpbehoevenden moeten helpen. Hoe kan het dan dat hij zo'n ontzettend breed evolutiemechanisme heeft doen ontstaan? Waarom is de christelijke ethiek iets dat haaks staat op heel de evolutiegedachte? Ik noem ook hier een citaat van de ethicus professor Boer. Een concurrerende soort of bedreigend exemplaar van de eigen soort werd opgegeten, weggejaagd of uitgeroeid. Parasieten, bacteriën, virussen decimeerden een populatie. Het klopt niet als Christus betrokken was bij de schepping. Ga ik even naar een ander onderwerp. De zondvloed. En misschien denk je, ja, wat heeft dat er nou mee te maken? Nou, als je uitgaat van evolutie en dat dus de menselijke rassen in de loop van honderdduizenden jaren zijn ontstaan en men hele geleidelijke ontwikkelingen aanneemt, dan moeten er allerlei groepen ter wereld zich ontwikkeld hebben. Dan bestaat het niet dat alle mensen afstammen van Noach en zijn gezin. En dus, zegt men, dan moet de zondvloed wel regionaal zijn geweest. Die kan dus nooit heel de mensheid overspoeld hebben en nooit heel de mensheid hebben uitgeroeid. Nou, ik geef 4 argumenten. Er zijn er meer, maar ik geef 4 argumenten om aan te geven dat in de Bijbel toch echt een wereldwijde vloed bedoeld is. Dat begint met de jarenlange bouw van de ark, opnemen van vogels. Nou ja, vogels zijn in een paar dagen echt wel weggevlogen uit het Midden-Oosten. Als er een regionale vloed was in de buurt van de Zwarte Zee, een paar dagen zijn die vogels allemaal in veiligheid. Maar ook de belofte, wat houdt de regenboog in en de seizoenen? Dat is toch niet alleen iets in het Midden-Oosten, maar iets dat wereldwijd telt. En dan ook het verbond met Noach, met de aarde en de dieren. En je moet maar eens opletten hoe Noach aangesproken wordt. Hij lijkt de nieuwe Adam te zijn, de nieuwe vertegenwoordiger van de mensheid. Want hij krijgt weer te horen hoe belangrijk het is dat de mensen zich vermenigvuldigen en de aarde beheersen. Noach krijgt ook te horen dat er ander voedsel mogelijk is. En dan staat er, ik heb het aan u gegeven als het groene kruid. Dat is niet alleen als persoon, maar als vertegenwoordiger van heel de mensheid. Ook het verbod om de medemens om te brengen geeft aan dat heel de mensheid bedoeld is. Nou, de zondvloed wereldwijd. Maar dat model verdraagt zich niet met de evolutie. Maar ja, er zijn natuurlijk allerlei geologische consequenties. Ik noem hier even 2 boeken. De Engelse van Woodmore gaat in op een heleboel praktische vragen. Hoe kunnen al die dieren in de ark gezeten hebben en hoe kregen ze dan voedsel enzovoort. Het boek van Tjarko Evenboer is in het Nederlands. Hij gaat niet in op die technische details, maar hij verzamelt veel meer wereldwijd allerlei verhalen.
van Australië tot Latijns-Amerika. Hoe komt het dat er zoveel verhalen zijn van een goede schepping, van bederf, van een grote vloed, dat een paar mensen gered werden? Het lijkt erop dat er een gemeenschappelijke oorsprong was naar al die verhalen. Een van die voorbeelden noem ik de torenbouw in Genesis 11. Het Sumerische heldendicht. Hij heeft over een gouden tijdperk, hè, toen alle mensen nog één taal spraken. En de Bijbel zegt dus, hè, dat na de torenbouw van Babel mensen allerlei talen gingen spreken. Nou, ook hier is weer een van de grote raadsels voor de evolutietheorie. Ik noem nog iets van de technische verworvenheden. We lezen in Genesis 4 van uitvindingen. Maar de mensen moeten een enorme hoge technische vaardigheid hebben gehad. Alleen al voor het bouwen van de ark. En je kunt je dus voorstellen dat groepen die na de vloed zich verspreid hebben over de aarde, ook een heleboel van deze techniek meenamen. En vandaar bijvoorbeeld dat op zoveel plaatsen torens gebouwd zijn. Nou, dit is nog iets van die wereldwijde verhalen. Het is natuurlijk de vraag wat de oorspronkelijke en meest betrouwbare overlevering is. Nou, er zijn argumenten dat dat de Bijbel is, maar bewijs is hier niet mogelijk. Ja, dus het blijft altijd een geloofskwestie. Ik ga richting een afronding. Theïstisch evolutionisme. Ja, door sommige christenen heel duidelijk gepromoot. In Nederland, zeker ook in Amerika. Mijn probleem daarmee is dat de schepping voor een deel recht gedaan wordt. Bepaalde noties van schepping worden gehandhaafd, maar niet alles. Bij evolutietheorie merk je ook weer van ja, er moet wel een eerste echtpaar zijn geweest en er moet wel iets van zonde zijn opgetreden en er moet wel iets enzovoort. Dus een echte evolutionist zegt ook weer van ja, sorry, zo werkt het niet. Ook die Chris Buskens die ik eerder citeerde, die zegt ja, maar volgens de evolutiedenken kregen mensen langzamerhand een wat beter bewustzijn, gingen ook nadenken over het bovennatuurlijke. En natuurlijk is er geen openbaring geweest. Dus wat mensen doen die het combineren, willen van twee walletjes eten. En ik merk dat dat op korte termijn bij sommigen helpt. Oh, gelukkig hoef ik niet te kiezen. Gelukkig kan ik allebei combineren. Totdat de ene zich echt gaat verdiepen in bijbeluitleg en de ander zich echt gaat verdiepen in die evolutietheorie. En gewoon zeggen, ja, ze verdragen elkaar eigenlijk niet. Een van degenen die dat de laatste weken ook glashelder zegt, is professor Ouweneel, Willem Ouweneel. Boek Adam, waar ben je? En wat doet het ertoe? Hij geeft aan dat hij is in drie vakgebieden gepromoveerd. Eerst in de biologie, later in de filosofie en daarna in de theologie. En dat hij zegt, die biologische evolutie, dat kan niet. Maar hij richt zich vooral op de Bijbel. En hij vindt alle pogingen Genesis 1 tot 3 te lezen door de bril van de evolutietheorie een ramp. En dan, dan proberen ze voor de rest van de Bijbel rechtzinnig te zijn. Maar omdat ze het begin van de Bijbel opgeven, doortrekt dat heel de Bijbel uitleg. En hij zegt, de auteurs van theïstisch evolutionisme gaan om met de schrift als met een buikspreker. Ze laten haar gewoon zeggen wat ze willen. Wat hij heel opvallend vindt, is dat hij zegt, in heel de kerkgeschiedenis zijn er veel verschillen van mening geweest. Over het kerkmodel, over kinderdoop, volwassendoop, over Israël, over de toekomstverwachting. Maar al die christenen hebben zich beroepen op de Bijbel zelf. En nu, in het eerst van de geschiedenis, komt er een externe partij. Dat evolutiedenken. En dat evolutiedenken gaat bepalen van hoe wij de Bijbel moeten uitleggen. En hij waarschuwt dat ze het paard van Troje binnenhalen. Want het is niet een puur biologische theorie. Het is een filosofie, een levenshouding, een zicht op de werkelijkheid. Zoals ik in het begin ook betoogd heb. En als je dat eenmaal binnenhaalt, dan zul je merken hoe allebei volgende gedeelten van de Bijbel aangetast worden.
Goed, ja, mijn achtergrond is de theologie en ik heb dat ook voornamelijk belicht. In mijn boek oorspronkelijk noem ik ook wel allerlei wetenschapsgebieden. En ik kan me voorstellen, hè, als een van jullie zegt, ja, ik zit vooral met natuurkunde of vooral met sterrenkunde of dateringen van gesteenten. Ik heb dat allemaal niet behandeld, dat is allemaal veel te uitvoerig, maar ik heb wel literatuur genoemd. En websites van mensen, van organisaties, van boeken, waarvan je zegt, kijk, daar kun je verder terecht. Dat zijn echt deskundigen die geprobeerd hebben vast te houden aan de schepping zoals die in de Bijbel beschreven staat. En die hebben ook gezocht naar mogelijkheden. In Nederland werd het een aandacht vragen voor het Logos Instituut, dat ook op allerlei terreinen bezig is, ook heel veel verspreid. Het blad Weet, het Weet magazine, vooral voor middelbare scholieren, om op eenvoudige manier aan de orde te stellen van ja, wat er allemaal gaande is. Als je Engels leest, dan kun je nog veel meer terecht. Intelligent Design noem ik ook, en voor degenen die Duits lezen, wordt ontwiesen. In mijn boek oorspronkelijk 15 hoofdstukken staan, en dat betreft deze onderwerpen. Ook zaken als wereldbeeld en Galilei en draait de aarde nou om de zon of de zon om de aarde. En het boek waar de titel voor vanavond aan ontleend is dan Waar komen wij vandaan? Het is in januari verschenen. En dan moet het natuurlijk allemaal iets beknopter zijn dan in dat wat dikkere boek. En voor degenen die een hekel hebben aan lezen en liever video kijken, zijn er ook nog heel wat videolessen te zien. En hoe je daarbij komt, staat dan achterin het boek. Goed, tot zover een overzicht. Ik denk dat er stof genoeg zit voor een heleboel vragen. En daar mag ik ook volop gebruik van maken.